Het Simmerblomke. Het is een bijzondere editie van het Simmerblomke deze week. Want normaal gesproken gaan wij bij mensen deel die echt een Simmerblomke verzinnen hebben. Omdat ze een vervelende periode meemaken. Maar Joert, ben wij mijn hele feestelijke reden bij iemand. We zijn in Dokkum en we gaan op bezoek bij de oudste man van de Benelux. Hij is 108 jaar en wij van RTV NOF vonden wel dat een heel mooi bosje bloemen verzinnen. Ik heb daarom weer een heel mooi boeketje mijn naam van Jelde Das Bloemenboutique uit de Westerheen. Dus we zullen even naar hem toe en we hopen natuurlijk dat hij het bosje bloemen waarderen kan. Ah, goeie hè? Zullen we weer al met open armen ontvangen, ja? Even zien, altijd, ja, wie moet je wezen, ja? Het liedje stekje, shit, dat gaat wat makkelijker. Nou, je bent wel. Nou, goeie met je. Ik ken net mensen zeker dat je elke bakker bent. Dat klopt het dan net. Ik ga er niks van, kom maar even zitten. Ik ga even zitten. Ik ga er niks van. Ik ga er even bij zitten. Ik zei, het ken haast net mensen uit jouw elke bakker bent. Even de neus snuiten, maar ik op het hier. Het is Alsa. Ja, het is zo, hè? Het is hem. Het is hem. Nou, dan ben wij helemaal goed. Ja. Ja, want wij hier jet dat jouw jeetje bent. Ja, je hoort nog net, maar voor de meesten thuis is dat je hoort. En je wordt 108 jaar. Ja. Hoe heb je dat van me gekregen? Nou, ik doe er niks aan. Eten en drinken en maar rustig. Gewoon rustig gewoon en... Ja, gewoon rustig aan. Niks geen verhaal, en niks geen dit en niks geen dat. Gewoon. Nou, wij vonden het een hele eer dat jou in Noordoost-Friesland woont natuurlijk. Dus we hebben een heel mooi bosje bloemen meenemen. Dat is mijn hulp. Dat is de hulp. Dan de jou komt een hulp, dan kan het hem even in het water. Tjurres. Fantastisch, hè. Bloemen. Fantastisch. Dat is mooi, hè net? De Red Bull die nog met zo'n dingen, hè. Dergelijke dingen. Die helpt je goed? Sorry? Die helpt goed? Als ik goed ben? Ja, helpt ze je goed? Oh, helpt zij? Ja. Ja. Altijd wel, hè. Ja, hè? Dat er is, ja wel. Ja wel, daar stapt ze bij. Ja, hij gaat er heel wat aan. En kun je het wat horen met de warmte? Jawel. Als ik geen last van heb, alleen maar dit. Nee, geen last van? Nee, Geen last van de warmte. nee. Nou, dat is helemaal mooi. Ja, dat mag En lekker wat fruit. Dat ik net wel wil dingen. Nee. Nou, dan zoek ze alvast heel erg gefeliciteerd. Ja. En dat je maar een hele mooie dag hebt nu. Want volgens mij ga je een groot feest, dan net. Nou ja, oké. Ja, ben rustig hoor, ja. Ja, dat maakt eigenlijk, hè? Gewoon rustig hoor. Ja. Ja. Nou, ja, dat gewoon rustig blijven. Dan komt het al goed. Tja? Laten we hopen. Ja, dat hopen we al op, hè? Wist ik iemand die wel een Simmerblomke verzinnen? Jou het on trog. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.